Het dorpje Springfield in Canterbury was even terug in de 50e jaren. En dat allemaal voor de verfilming van het boek De Bruidsvlucht, geschreven door Marieke van der Pool. Ik sprak met José van Doren, de producer van de film. Het verhaal gaat over drie jonge vrouwen die in 1953 met een vliegtuig van de KLM in een airrace die gaat van Londen naar Christchurch zaten. Die daar onderweg in het vliegtuig een man ontmoeten, een jongen ontmoeten. De drie vrouwen die... Wij volgen eigenlijk het leven van de drie vrouwen en van de man hier. Vanaf 1953 tot heden. We focussen ons op 1953, dat ze hier binnenkomen. En op 63. En daartussendoor zit het overlijden van de man. En dat de drie vrouwen terugkomen en elkaar weer ontmoeten. Er is natuurlijk in die tussentijd een heleboel gebeurd met ze. Want anders was het natuurlijk geen goede film. Ja, ja. En dat houdt in dat jullie op verschillende plaatsen hier in Nieuw-Zeeland filmen? Ja, we draaien alle exterieurs hier in Nieuw-Zeeland. De interieurs hebben we in Luxemburg gedraaid. In studio's en in huizen waarvan wij dachten dat lijkt op Nieuw-Zeeland. Omdat het natuurlijk vrij kostbaar is om iedereen naar Nieuw-Zeeland te laten komen en zo'n lange tijd te draaien. Maar alle exterieurs draaien we hier. En we zijn begonnen in Rotorua. En we eindigen in Queenstown. En dat gebeurt langs, via Oamaru, Christchurch. Nou, hier gaan we dus door Arthur's Pass gaan we op drie plekken zitten. Greymouth zitten we. En dan naar Queenstown. Kunt u iets over de cast vertellen? De spelers, hoofdrolspelers? We hebben drie jonge vrouwen gecast in Nederland. Dat is Carina Smulders, die speelt de rol van Ada. We hebben Anna Drijver, die speelt de rol van Esther. En we hebben Elise Schaap en die speelt de rol van Marjorie. En de jongen wordt gespeeld door Waldemar Torenstra en die jongen heet Frank. En voor de oudere cast, want omdat we ook in het heden zeg maar, het laten afspelen, hebben we Willeke van Ammerooy gevonden, Pleunie Touw en... namen. Petra Lasseur. Ja, ja. En de mannelijke hoofdrol mag ik nog niet vertellen, want als het lukt, dan weet ik dat over een week. En dan is dat wel een grote naam. Wanneer is de film klaar? Hij gaat in première in principe in oktober, november 2008. Maar hij komt in Nieuw-Zeeland uit in begin 2009, maar we hopen. Het uiteraard wordt in Nederlands opgenomen. Nee, een groot gedeelte is Nederlands, maar ook een groot gedeelte is Engels. Het is ongeveer 60-40 wat we doen. Omdat de scènes die zich hier afspelen, bijvoorbeeld in 63, daar spreken ze natuurlijk voornamelijk Engels. Alleen als ze onder elkaar zijn, dan spreken ze weer Nederlands. Is de filming goed verlopen tot nu toe? Ja, het is uitstekend verlopen. We hebben het weer dat deed vanmorgen heel erg zijn best en nu voel ik de regenspatjes komen. Daar heb ik niet zo'n zin in, moet ik zeggen. Maar ik was al gewaarschuwd dat het regen in het weer in Nieuw-Zeeland niet zo erg te voorspellen was. Ja. Dus elke ochtend doe ik mijn gordijntje open en denk ik, yes, we kunnen weer. José van Doren, producer van De Bruidsvlucht. Marian Hermans en Riet Wijnands zaten ook op de vlucht. Norma Kloosterman sprak met hen.